Welkom, Ram mensen. Het is een week, geen nieuwe start voor een stier. Mensen nou komen achter wat een stier vrouw heeft gedaan. Mensen nou krijgen heel veel informatie over stiervrouw en wat een stiervrouw heeft gecreëerd. Verandering voor een stier komt op. Heel veel van jullie, nummer 99 en eind komt voor een Leo en eind komt voor jullie Ram. Problematic situatie. En dan eind is hier. Jullie Ram, je vrouw is in een heleboel problemen. En we zien de energie van Ram mensen dat is getrouwd met een stiermaak of steenbok. Je hebt zoiets als even, deze relatie is nou op, is over, is goed. Ik ben klaar, ik heb alles gezien en ik liever alleen te zijn. Dus jullie Ramvrouw dat is getrouwd met een stiermaak of steenbok, you recognize. Jullie Ram that have created some sort of a problematic situatie voor een steenbokman en een maakvrouw. Een maakvrouw wordt opgepakt om een Leo, some sort of a bankrekening voor een Leo te openen. En dat was niet degene. Dus jullie Ram, en dit is een zeer verschrikkelijke situatie. En jullie Ram have some sort of a heart taken a steenbok person. En wat jullie Ram have gedaan is vraag een maakperson in een bank financial institution om een rekening in een bank te gaan openen. En je stuurt een kopie van een steenbok, data en informatie en foto, maar je geeft de rekening aan een leerperson. En de bank en financial institution gaat nou op te komen wat jullie Ram heeft gedaan, omdat je stuurt de identificatie van een steenbok person, maar je geeft de informatie aan een Ram person. En het is zoiets als die mensen hebben nooit gezien deze persoon. Dus de mensen weten echt niet wie. En de mensen gaan nou recognize met data en informatie. Gaat nou recognize dat je stuurt een steenbok identificatie. Maar je geeft de rekening en de geld aan een Ram person. En mensen gaan nou recognize dat jullie hebben een maakvrouw gebruiken om some sort of a rekening te openen voor een Leo. Problematic situatie, omdat ik zie conflicts tussen u en de boodschappen en jullie worden gepakt. Een maakvrouw wordt gepakt voor de diefstal en de oplichterij door falsificatie, documentatie, nieuwe rekening te openen voor iemand dat was niet de juiste persoon. Dus mensen zitten nou om te controleren en recognize in een bank dat daar is deze persoon naam. Either in een andere bank en mensen gaan recognize, maar de rekening in dat bank was afgesloten. En is zoiets als die gaat terug even gaan kijken hoeveel bankrekening deze persoon heeft. En die gaat nou recognize dat een Leo en jullie Ram have created some sort of a bank account door de verbroken van een steenbok person data en informatie. En een maakvrouw wordt gepakt voor de criminal intent wat ze heeft gedaan. Heel veel van jullie Ram kom in aanraking met je vrouw. Je vrouw is in een heleboel problemen om een heleboel geld terug te gaan te betalen. Je vrouw wordt gepakt voor diefstal. Sommige van jullie Ram hebben je vrouw naam en informatie verbruiken om even bij geld bij te komen zonder dat je vrouw is geweten. Je vrouw komt achter nou dat zij is in een heleboel schuld en had niet geweten wat jullie Ram had gedaan.
mensen nou krijgen informatie en recognize dat jullie ram zijn van buitenland. Mensen was niet van op de hoogte dat je heeft buitenland afkomstig. En mensen gaat nou, ik zie dat soms soort van onderzoek komen verlaten dat jullie ram hebben buitenland afkomst. En mensen was niet van op de hoogte. And it says jullie ram have it under, so it says je verbergt het. En dan mensen gaan doen precies wat je hebt gedaan bij anderen door je familie te onderzoeken. En je familie heeft heel veel geheim. En het is een situatie waar Jezus, je wil dat het woord kan stoppen. Maar het is zo, het says, ja, je hebt het bij andere mensen gedaan. En mensen gaan er echt achterkomen, heel veel geheim, omdat de tweeling samen met de scorpion gaat nou op te komen dat jij gaat betalen voor de ziekte voor een steenbok person. En wat we bedoelen daar is dat jullie ram wil is zoiets als deze steenbok person naam even overnemen of je wil het aan iemand onderschrijven omdat het is een situatie waar jullie ram had geen vrienden of kennis en je zocht niet waarom is door dat je deed dingen dat mensen denken, ja, we willen niet bij jou zijn. We willen dat, ja, je hoort niet bij. Je bent zo'n een raar mensen. En het is een situatie waar mensen weten niet hoe jou op te peilen. Omdat je bent zoiets als wild vuur. Ja, het is, je bent uncontained. En mensen recognize dat je doet dingen achter de rug en hoe je het doet. En mensen is zoiets als, ja, hier, ja, ik wil niet echt met zulke mensen, weet je. Nederlandse houden van oprechtheid. De meeste direct en oprecht ben je met de Nederlandse is dat die gaat zeggen zo je snijdt gewoon door ja maar mensen weten waar ze zijn te gaan bij jou maar je hebt jezelf uitgesloten vanwege doordat je nijdt mensen in de rug dus mensen wil niet vrienden en kennis met jou omdat je gaat niet de situatie oplossen, maar je gaat iemand in de rug naaien en dan ga je even vrienden zoeken met de persoon. Nee. Dus mensen gaan nou recognize wat is gebeurd. Dat is een stier, een steenbokman en een maagvrouw was op zoek naar some sort of a nieuwe start en een touwe moment omdat mensen recognize dat deze couple was the ouders of doet as if ze was de ouders of een Leo. En ik zie dat deze mensen zijn opgepakt. Een touwe momenten, omdat daar is de touwe. Mensen recognize dat in het verleden een steenbok vrouw en een maagvrouw have some sort of overeenkomst gekregen en veel geld genomen door de verbruikers van een Leo. En mensen nou recognize wat is gebeurd. Een steenbokman is nu ziek. En als jullie, je vader is een steenbok of je moeder is een steenbok, 4 van Pentacles, die gaat beter worden, oké? 4 van Pentacles is de zon in steenbok. Dus als je vader is niet goed, die wordt beter, oké?
Ik zie dat jullie jong stiermaker of steenbok person draait zijn rug naar jullie naartoe. And a steenbok person now recognize waarom hun is ziek geworden en waarom een ander steenbok is ziek geworden, dat jullie ram hebt daar iets mee te maken. Een maakvrouw gaat samenwerken met een boodschatter om een problematische situatie te behandelen. En jullie ram, mensen gaat afscheid van je nemen, omdat mensen recognize dat je hebt ze in problemen gebracht. Jullie ramman, je geheim is nou boven water gekomen. Mensen nou recognize dat jullie ramman, you had a young liefde op the workfloor and it was a young ram. Mensen gaan even recognize de geheim van een ramman as a corporation. A boodschatter en een maag recognize dat jullie ramman de contract omdat een leerman gaat samenwerken om een problematische situatie uit te balanceren, omdat een steerman gaat nou recognize dat jullie ramman was niet goed bezig. Een Scorpion nou gaat alle geheim even gaan opgeven over jullie ramman en hoe jullie ramman heeft gebruikt een jong stiermaker of steenbok om contractual overeenkomst te creëren onder volste benodigdheid. Dus ik zie een eind. En de Leo is nou maakt ze echt problemen omdat deze Leo recognize nee, er is geen meer help. Mensen in authority have now gerecognized dat een Leo is niet een steenbok. En jullie rammensen is nou een heleboel problematische situatie om te betalen een steenbok voor de chaos, voor wat je heeft deze steenbokken doorgeleid. Ja. Ik zie dat jullie ramman zijn een heleboel problemen en je gaat help vragen van buitenland, maar de mensen in het buitenland recognize dat ja, jullie ramman, de vooralletje dat je geeft, het klopt niet. Dus een jong stiermaker of steenbok person gaat even nou recognize dat jullie ramman had niet de waarheid gesproken. Jullie ramman had mensen verbruikt om bovenop te komen. Dus een Scorpion gaat zorgen dat jullie ramman krijgt geen nieuwe stad. Omdat een Scorpion gaat nou vertellen de geheim van jullie ramman en wat is gebeurd in een corporation institution. Dus ik zie dat problemen omdat een Scorpion nou komt achter wat een boodschapperman had gedaan. Dat Elia en een boodschapperman. So it is a situatie dat jullie ramman was from op de hoogte wat een leier en een boodschapperman doet in een ziekenhuis of een ouder huis. Dat deze persoon so it says jij krijgt ook een deel van wat was verdiend en doorgegeven. En ik kreeg gaat nou op te komen dat jullie ramman en een boodschapperman en een leerman had verdiend over de verbruiken van data en informatie out of a Scorpion kantoor or out of a Scorpion hotel of out van een Scorpion so it says the Scorpion in het buitenland have a hotel of a pension of a aandeel stocks of oude mensen handicapped mensen, oude mensen
dat de boodschapman en de Leo verkocht data en informatie. En jullie Ramman was van op de hoogte. Dus een kreef of een scorpion gaat nou achterkomen dat jullie Ramman ook had verdiend. En doordat ik zie dat jullie Ramman kan nooit meer reizen naar een land. En om dat te recognizen wat jullie Ramman heeft gedaan. En hoe jullie Ramman heeft ook geprofiteerd daarvan. Als ik zie dat jullie Ram dat is ziek. Ik zie dat je gaat even vragen een jong Steenbok voor financial help. Ik weet niet. Het is je zoon en die ga je helpen of niet. Maar mensen, het wordt wat. En ik zie dat ze behind dat some sort of a rise. Dat is zoiets als jullie Ram kan niet meer reizen. Jullie Ram en Leo. Vanwege wat jullie Ram en Leo heeft gedaan. However, het is een situatie. Het is niet je kinderen, het is u zelf. Oké? En een maakvrouw, die recognize dat deze maakvrouw is van het buitenland. En deze maakvrouw is in Nederland gekomen met haar man door de verbruikster van iemand anders data en informatie. Dus iets over deze maakman en de koppel. Het is een maakvrouw en een steenbokman. En die gaat nou recognize dat deze mensen reizen. En het heeft iets mee te maken met vrienden en kennis. En het is zoiets als jullie Ram hebben ze geholpen. Nou, we weten. Namaste.